Lorik 431 is de vader, morgenstermening van Piet 411, langstermening van Opke 266, Hengst komt voort uit stap 38. Water 512. Wat een dag, dames en heren, de kampioen van het afgelopen jaar, Jeppe 537. Over veel natuurlijke en lichaamsgebruik, veel kool, veel inzet. Plastisch trekgebouw met 3 correcte basisgangen, aandacht voor alle 3 disciplines. Martinez 539. Laatste de kampioen van 2022 nog een keer Hengst 524 A.
Ja, kijk even naar dit mooie beeld in de herhaling van segments. Aan het goed doen, zowel van rasuitstraling, bouw, beenwerk, stap en draf en daarnaast natuurlijk ook het karakter. De hengst die veel jeugd uitstraalt, heel fijn op eigen benen draaft en stapt. Herren 5-2-4, reservekampioen. Ja, en dan zijn er nog 3 over. Misschien kunt u helpen, heeft u een favoriet? Niks ten nadele van de andere 2 hengsten die hier ook nog overblijven. Een hele eervolle vermelding in het kampioenschap. Maar kampioen, jongere hengsten, wordt een hengst die qua beleiding heel goed in het sportdoel staat. Een hengst die goed op het achterbeen kan komen. Jeppe 537. Super! Allerhengsten! Alle applaus! Volle publiek! Jeppe! Lekker! Who's gonna be the champion? We zijn aanbeland bij het algemeen kampioenschap van de hengstenkeuring 2025. We hebben hier 4 prachtige hengsten staan die zich heel goed hebben gepresenteerd. Johannes 484, Mathies 504, Herre 524 en Jeppe 537. De reservekampioen wordt een hengst die heel goed in het model staat. Een hengst die veel duurzaamheid toont. Een hengst die voldoende stapt en goed draagt met veel techniek. Wij maken de reservekampioen van de hengstenkeuring 2025, Johannes 484. En dan gaan we over naar de kampioen. Een hengst met veel statuur. Een hengst die als hij vertrekt mooie schot omhoog brengt. Die heel weinig tempo nodig heeft. Kampioen van de hengstenkeuring 2025. Jeppe 537. Ladies and gentlemen, simply the best, the champion, Jeppe 537. Would you please all rise for the national anthem of the Netherlands? We gaan staan voor het volkslied met Wilhelmus. This is
Kijk eens wat hebben we voor met Remy Martin, TK laat zien. Dit is Bart van den Kaart. Gelukwensen voor eigenaar Ted Kop Jansen. Super. USA of Rusland. De Giants, USA, Albert Mandela, Hulse Hoofdklop met Jasper van der Stelbroek en Ludwig van het Twitsen. Aanzienbaar zijn alle bestuurders voor de succes. Namenslagen Liekens en de Kerstbergen. Model menu Cecilia voor Drijvend Stolz. WDK. Damesklasse voor de succes. Houtwording. Daan Visser. Verre van Hovendier Tester. Lekker. Mr. Wat een entree! Wat een ontvangst in deze level! Go! Go! En nog één keer voor Isaac. Magnus, 504. Helle, 524.